Ja, zo ging dat vroeger, hè, met een pak aan naar de kerk en dan naar de kerk op zondag naar het café. Nou, dat gaan we dus ook doen bij neven de kerk. En een tour neven 8 dorpen van Woubach, wie Koningsboes, wie Heel en Oerstrum en Strambrooi. Maar wat gaan we er doen? Dat is natuurlijk een beetje vaag. We gaan met z'n allen in de zaal zitten en dan gaan we spelen met de ganse band. Dus er is sowieso muziek. Dan even gaan we praten. Een talkshow, klinkt wat overdreven, maar we gaan praten over het dorp wat we zien. Wat maakt dat dorp nog tot een echt dorp? En is er veel verschil met vroeger? Vulde een ruiver neer zich nog ruivers. En waar komt dat door? Komt dat door de liedjes die je zingt, door de vaste loven? Of komt dat door een pinautomaat of een supermarkt? Dat soort dingen, die stellen we aan de orde met quizjes. En we gaan een liedje maken samen. En dat allemaal voor de prijs van 1 keertje. Over ieder dorp een liedje. Hi. Over ieder dorp een liedje. Samen met maken. En dat wordt dan wereldberoemd. Dus delen we ook de Buma-inkomsten en zo. En dat allemaal voor maar één keertje. Die keertjes kun je kopen. Kun je bestellen. En dan ben je erbij. Zondagsmiddags. Matinee-voorstelling. Noordermis. Neven de kerk in ieder dorp. Nou, dan moet je niet missen toch.